want er staan 0 wenningen te keer in een woord onder beheer van het dier. En maar die opvallende constatering vrees Hilbert en Visser omdenken van de wenningmerk en de toekomst van het dorp. Nevens het CDA staat de leefbaarheid onder druk en is het tijd van meer investeringen in dat woord en omliggende dorpen. En daar gaan we hoe gaan we Hilbert en Visser. Goeiemiddag Visser. Ja, goeiemiddag. Mooi dat even komen mij. Ja, nou ja, Jo zijn dit is een heel belangrijk punt. Je moet je graag herinneren, dus we jou de gelegenheid in je voor. Ja. Want ja, je zijn al begin 2000 zijn er geen wenningen te keep in een woord. Nee. Ja, wat zei dat volgens jou dan over de huidige wenning te kwad? Nou ja, dat is dus problematisch. Het is het tipje van de ijsberg, zeggen ze dan wel eens. Maar ik denk dat dat voor Dan Woord zo is. Ik denk dat Dan Woord echt op slot zit, dat het om een wenningmerk gaat. Zowel voor de hier als voor de keep. En dat maakt nodig wat barren. Ja, en hoe wordt het? Want ik ga lezen, CDA wil een oorjachtteam in een woord. Wat is nou precies je oorjachtteam? Nou, als je maakt het sasje in, de Aron fjouwer hier zit ik in de gemeente en we een heel soort besluiten namen hoe Veenwouden en hoe de West-Rijn. Heel belangrijk, ben we het van harte mee eens. Maar wie binnen als CDA staan we op het standpunt dat we eigenlijk vinden dat Dan Woord en omstreken wat verjitten wordt. Dus de noordkant van de Verlomsterveert, die rekt wat uit beeld. En dat maakt oors. Als het gaat om wenningbouw, dan willen wij heel graag met het aanjaagteam Zwartje vanuit de gemeente, samen met mensen als makelaars, ondernemers, bouwondernemers, maar ook vooral dwarsbelangen en verenigingen, willen we van onderop zorgen dat de komende 4 jaar er echt weer wat meer actie in Dan Woord ontstaat. Dus is een aanjaagteam, zit een hele presentatie ook wat terug? Nou, dat hoeft net per se. Het idee is eigenlijk, we willen minimaal 12 miljoen euro voor de komende 4 jaar beschikbaar stellen. Om te zorgen dat we wat meer ambtelijke capaciteit, wat meer ambtenars, in combinatie met deelprojecten, en dat varieert van VCR, de Geest, tot een Fiat in Driessen, tot een heel duidelijk Dan Woord met wenningbouwontwikkeling bijvoorbeeld op te pakken. Ek in Dan Woord maakt er wat barren met het sportpark. Broeksterboys zit daar, de Woorden zit daar, we hadden er een tennisvereniging. Er is er nou een onderzoek gaande naar hoe kunnen we daar eigenlijk meer van maken in gezamenlijkheid. En daar ben we van harte mee eens. En dat zoek ik nog mogelijkheden jouwen, maar wat verplaatsingen om wat wenningbouw te realiseren. En daar ben we aardig op uit om de komende 4 jaar daar echt werk van te maken. En de CDA wil we daar roem de beurs verloeken van daar die minimaal 12 miljoen euro. Ja, maar waar die 12 miljoen of wij helpen? Ja, dat vind ik een hele goede vraag. Want heel soort partijen beloven van alles, maar dat op betalingen komt, hoe zit het dan? Wij hebben op een gegeven moment zijn als CDA, op dit moment had de gemeente Dantebriel een weerstandsvermogen, is verslijn op minimaal 10 miljoen euro. En wij hadden er eens even een goede analyse van maken. En wat u betreft die 10 miljoen euro te heeg. Het lijkt nou trouwens volle heger aan het eigen vermogen dan de gemeente. We zitten ook momenteel wel op zo'n 18 miljoen euro. En wij gaan zijn een ondergrens van 6 miljoen euro als weerstandsvermogen is genoeg. En dat betekent dus ook dat de komende jaren wat geld investeren kist. Maar als het net over de bal gooien, maar als het slim dan en verstond het van. Maar als we in Dan Woord praten over wenningbouw, dan hebben wij het als CDA over een wenweek van minimaal 100 wenningen die we daar realiseren willen de komende jaren. Ja, wenweek. Waar moet die er komen? Want Dan Woord is hartstikke helemaal vol, hoor, nee? Nou ja, dat zoest ze kennen. Er zijn wel wat plakken in een woord die zich verliezen. Met name de rond van een woord, wat ik zei. Het sportpark, rondom de sportvelden binnen mogelijkheden wat u betreft. We zullen ook nog steeds wel bij de plan Hoeksterlingen. Dat er ook nog steeds wel mogelijkheden binnen om nog een beetje op te scoren. Dus het zal zacht worden met de rond van een woord. En wij vinden ook bijvoorbeeld, we zullen nou ook dat bijvoorbeeld de ijsbaan. We hadden 2 ijsbaanlocaties hier dan woord. CDA zei ze weg. Ja, de kongens op ijs, dat juichen we zeer aan. Maar we zullen wel dat de Aron hier een minder west is. En misschien maar we er toch ook zo naar denken. Zullen we net met een goede ijsbaanlocatie takken. Zodat er ook wat vrij valt voor een beetje wenningbouw. Maar ja, dan moet er in een ijsbaan hoe maar welke maat voort? Nou, ik denk dat dat nou juist iets is. Vanuit het CDA ben we van onderop. En wij binnen net van, wij willen ergens op een gemeentehuis bepalen met een stuk potlood en een papier te zeggen, zo moet het hier in de wereld. Dat is nou eigenlijk precies de kern van onze oproep. Wij willen die middelen beschikbaar maken. We willen in gesprek met het dorp, net over het dorp praten, maar met het dorp en vanuit het dorp opheljen. En dan kun je dit soort dingen en dan kun je dat gesprek omgaan. Wij hebben net een uitgesproken voorkeur voor de ene of de andere locatie. Wij zeggen, laten we dat nou in het gesprek met het dorp oppakken. Ja, maar je had ijsbaan natuurlijk. Hè? Ja. Dan ga je in dat woord, ga je in Ikkerwoordleid te zien. Ja, die beide bedoel ik dus. Hè? Ja, dat snap ik. Dat snap ik. Hè? Dan ga je bij Broeksterwoordleid eigenlijk dan lichten. Ja. Dus ik ga wat trots, die moet je eigenlijk combineren. Ga ik wat trots dat in een grote ijsbaan. Nou, dat kist net uitsluiten. Ik denk
als je dat gesprek haast, die bij Broeksterwaard, die leidt echt wel in wat het boetengebied is, maar die beide in Damwoord, die jou wel mogelijkheden om daar nog eens even goed naar te zien. En dan zoen je van daar toch eens tot een mooi plan komen kunnen om te zien waar je de dwang kennen. Er is krek nog geïnvesteerd in het ijsbaanhokje van Ekerwaard, zeg maar. Snuiter, ja. De Snuiter, daar is heel mooi in geïnvesteerd. Dus om dat er nog voor het te hebben, liep het net van de hand te lezen voor u. Maar het gaat dus eigenlijk meer om het punt, laten we dat yield stekken in plan van onderop. Laten we zwargen dat in Damwoord, in Driesenwaterswaard, Broeksterwaard, maar ook in de Geest, dat er echt wat plannen op een hispel komen. Want het is daar wat te stil, het is te tan en dat is gewoon niet goed. Ja, want het zit je wel heeg, zat hier. Het zit me heel heet, want ik ben hikke en teind in Damwoord. Ik kom erbij. Het is mijn dorp. Het is mijn omjouwing. En ik ben erg van de Westerijn. Ik ben ook erg van Van Woorden. Maar nogmaals, dat ik nou de laatste 4 jaar zag, werd we een soort op praten in de gemeente hier. Dan gaan we te min praten hoe Damwoord. En ik denk dat we dat net onderschatten moeten. Want aan die kant van de Vlaamsterveert Noord, daar ben het meer dan de helft van onze inwoners. En dus maar je wel een goede balans in de investeringen hebben. In Veenwoorden is er recent nog weer geïnvesteerd in de telinglocatie. Dat zijn al die zaken waar de gemeente van harte de nekken voor uitstekt. Maar ik denk dat het nou echt tijd is om Damwoord en Omkrieten op te zieken en daar een impuls te gaan. Nou, minimaal 12 miljoen euro is net mis en daar staan wij voor de CDA. Want de mensen wat weten wel, hè? Wat eigenlijk je plan binnen bijvoorbeeld. Hè? Ja. Wij kunnen dan te lonen. Nou, we gaan een hele mooie krant uitgebracht. Daar hebben we al wat inzet. Ja, maar we kunnen want ik wil even natuurlijk, dit gaat net over verkiezingen. Hè? We gaan het echt even over de woningbouw. Hè? Nee, zeker, absoluut. We gaan door de woningbouw. Als je meer weten willen, we gaan www.cdadantemediel.nl als plakwoord wat meer staat. En we gaan mooie artikelen, ook via je mooie RTV in omrin. En daar is ook meer te vinden over onze plan. Nou, hartelijk dank. En nou ja, je bent nog druk op campagne. Succes en ja. tot nog een keer. Ja, graag en tot nog een keer. En Heel succes graag. met uw plan. Dank u wel.